We gaan vandaag met het museum openen. Eindelijk na 25 jaar had ik het al. Ik had het 25 jaar geleden al willen doen, maar ja, door omstandigheden is dat niet gelukt. En nu ik echt met pensioen ben, is het wel gelukt. Dus ja, wat moet ik verder nog zeggen? Ik hoop dat er mensen zijn die er dan komen kijken en zo. Dus ik hoop dat er belangstelling voor is. Ik zou aan Adrie, mijn broer, willen vragen of dat hij de openingshandeling zou willen doen. En die bestaat van een keer niet uit het plakken, dus uit het knippen van een lintje, maar het plakken van een film, zodat het cirkel rond is. Deze kant zo? Nee, ja. Goed, ja. We zetten het daar naar eten. Als ik het niet goed doe, moet je het zeggen. Ja? Kan niet veel fout doen. Moet je weglokken. Deze kant knippen. Ja, andere kant. Niet verder. Zie je wat ik dan ook nog nooit gedaan heb, hè? Dat was eerst de eerste keer, hè? Zo, ja. Hier zo'n beetje. Ja. Moet ik wel zorgen dat er geen draaiing in komt. Is dat goed zo, Jan? Ja, dat prima. Oh. En dan de plakband erover. Kijk, en dat was het. En als het goed is, nou het cirkel rond. Ja. Zou nou even iets voor mij willen doen? Ja. Waarom? Tja. Ja, Henk. Ja, dat was van na mijn tijd. Ja, dat verwacht je veel mensen dan? En kwam weer. Hij loste het. Wat is het niet van dit? Nee, niet van dit. Maar omdat er zo ver weg was.